De psalmen. Psalm 38. Een Davidspsalm, om oor na te denken. O Heere, kastij mij net in lulkens, en haat net in gramoedigens ruchtdij oer mij. Want jouw pilkens zitten in mij del, en jouw hand slacht mij pijnlijk. Er is geen gevens meer aan mijn vlees terug jouw lulkens, niet geen zoenens aan mijn leer om mijn zonde. Want mijn schuld waakst mij boppen de holle, het is een vracht mij viesten te zwier. Mijn woenen roeken en dragen vanwege mijn dwaasheid. Ik ben verslein en slim verboeken, al de dag ren ik in rouwklean om, want de heupen staan mij in de braan. Geen gevens is meer aan mijn vlees. Ik ben ineen en al heel te brutsen. Ik schreeuw het uit met een schreeuwend hart. Al mijn begeer leidt voor jou bleed, Heer. Mijn zuchtjen is voor jou net verholen. Het harte jaagt mij. Mijn kracht is vergeen. Ik had zelfs geen lucht meer in eigen. Vrienden en bordelje hadden haar vier van mijn leien. En mijn sibben bloeien op een distantie steen. Die mij hebben willen, zette een stroep. Die op onheil breede, praten oer misdieden. Al de dag betinken ze legens. Maar als wie ik doof, ik hartje net. Als wie ik stom, ik doch geen moele iepen. Ik liet je op een man die net jaren ken en die geen werwoord in de moele had. Want op jou, Heere, wacht je ik. Jou zal antwoord je, Heer, mijn God. Want ik denk, om mij zullen ze geen willen ha. En oer mij net grut waan als ik stroffel je. Want ik ben nij ontvallen ta. En mijn leed heb ik altijd bij mij. Want mijn schuld wil ik weer wel wezen, en mijn zonde zit ik slim oorin. Mijn vijanden zonder reden binnen sterk, en mijn haters zonder oorzaak binnen manmachtig. Ze verhielden mij kweer van goed, ze binnen tjen mij als ik het goede dwaan wil. Laat mij net zitten, Heere, mijn God bloe net vier van mij af. Meid je aan en help mij, jo, mijn Heer, mijn Redder. Psalm 39, voor de dirigent, voor Jeduthun, een Davidspsalm. Ik zei wel, ik zal niet te wacht nemen voor de misslagen van mijn tongen. Ik zal mijn moele bedimmen, zolang de verkeerde nog van mij stiert. Dochs besauwde ik en zwijde, en ik waard stil om zijn geluk. Du begon mijn hart hem te roeren. Het hart waard mij gleun van binnen. Bij het mimmerien baande der een vuur en ik hoe het net van mij houden. Meid je mij mijn eind bekend, Heere, en wat de miete is van mijn dagen, dan weet ik hoe goud het mij met dien is. Sjoch, jo ham mijn dagen maar een peer haanbrei joen, mijn levensduur als wie het neert voor jou. Zuiver een zucht is het steen van elke menske, zuiver een skaat het geen van een man. Zuiver om neert mak het er hem drok. Hij gaat het op en weet net wat het inpalm je zul. Maar waar wacht je ik nou op, Heer? Mijn hoop is alleen op jou. Squor mij los van al mijn zonden en let mij net terug dwazen hund worden. Ik besouw, ik doch geen moele iepen. Jou binnen om me zo aan het werk. Neem jouw plaag bij mij wij. Ik bezwiek onder het slaan van jouw haan. Kastije jou immen mij straffen om schuld? Wat mooi aan hem wie, wordt dan wij als een mot. Want enkel een zucht is elk menske. Hartje naar mijn gebed, Heere, jou aan mijn krieten gehoor. Mijn trinnen, doch der het zwaaien netta. Ik ben ommers maar een gast bij jou. Ik wen je bij jou in als al mijn farfars. Sjoch net zijn naar mij, liet mij weer opfleurje. Eet ik hier wijmat en er net meer bin. Psalm 40, voor de dirigent, een Davidspsalm. Ik heb wachten en wachten op de Heere. Du boegder hem naar mij ta en jedde mijn gekriet. Hij helle mij uit de instwartende koele, uit modder en drek. Hij zette mijn voeten op rotsgroen en joeg mijn treden vestigheid. Hij joeg mij op een nij een lied in de moele, een lofzang op us God. Gans meesken sjoegen het, krijgen ontzag en stellen haar betrouwen op de Heere. Hoe gelukkig is de man die al heel op de Heere vertrouwt
en net de kant uitgeet van de heegmoedigen, en ek net afwijkt naar de lage God. Geweldig wat hebben jou een wonders dien, en wat een voornemens voor us uitviert, Heere, mijn God. Nimmen dit jou beliekje ken. Zo ik onder woorden brengen wolle, het is te volle om op te nemen. Offers en wijjaften hebben jou geen nocht aan, maar jou hebben mij de dove eren iepen maken. Brand- en schuldoffers vregen jou net om. Daarom heb ik zijn, sjoch, ik kom al. In een boekrollen is het mij vastkroon, om jou zin te doen, o mijn God. Het is mijn lust en jouw wet draag ik in mijn hart. Het blijde nice van jouw help vertel ik in de gemeente. Ik kan me de gewoon net stil oorhouden, dat weten jou, heren. Ik heb het net voor me houden hoe jou me helpen ha, maar van jouw trouw en weerheid heb ik sprutsen. Jouw gunst en trouw kon ik net van zwijgen in de gemeente. Jouw heren zullen nooit jouw barmhartigens van mij tasluiten. Jouw gunst en trouw zullen mij altijd hoeden. 10 rampen hebben mij besingelen, ze binnen net te tellen. Mijn zonden hebben mij achterhellen, ik ben er mij aan. Ze binnen machtiger als de heren op mijn holle, mijn hart bejouwt hem. Mij het jou haagje, heren, mij te redden. Mijt je aan, heren, om mij te helpen. Let beskammen en verschande steen die het op mijn lippen verzoen hebben. Let beskammen te bekskrilje die het kweetje mij in zin hebben. Let verbjusteren steen van haar eigen schande die tje mij zeggen, mooi sa. Maar alle keren die jou ziekje, let die willen hebben en blied om jou wezen. En die van jou haar redding begeren, let die al ons zeggen, grut is de Heere. En ik, arm en ellendig dat ik ben, de Heer mij voor mij zorgje. Jou ben mijn helper en redder, mijn God, blijf net wij. Psalm 41, voor de dirigent, een Davidspsalm. Hoe gelukkig is de man die naar de zwakke omzocht. De Heere zal hem redden op een onheilsdag. De Heere hoordet hem en liet hem libje, en hij wordt in het land lokwenske. God zal hem net uitleveren aan het begeer van zijn vijanden. De Heere stiepet hem op zijn ziekbed, en aan al zijn kwalen maakt er een eind. Zo spreek ik dan. Heere, wees mij goed gunstig. Meid je mij weer beter, al heb ik slim tegen jou zondige. Maar mijn vijanden praten over mijn onheil en zeggen, wanneer zal er sterren en zal zijn naam wij worden. Als een van haar op bezoek komt, praat er wakker mooi, maar zijn hart gaat het kwee op, en als er boeten komt, zijt er het ek luid op. Mij een waar moeskopje al mijn haters chin me en tinken me het slimste ta. Ze zeggen, een minne kwaal beneer het hem. Die daar zal leidt, zullen we al net weer overeen komen. Zelfs mijn vriend dat ik op vertrouwde en die wel bij mij eten had, jouwt mij een trap achternij. Maar jou, Heere, wees mij genedig en zet mij overeen, dat ik mij haar verrekken je mij. Hier zal ik aanwitten dat jou het mij hadde, als mijn vijand net oor mij triomfeeren zal, als jou mij in mijn oprechtens overeen hadde, en als ik voor jou antlet voor goed vaststaan zal. Heeg te prijzen is de Heere, de God van Israël, van eeuwigheid aan eeuwigheid. Amen. Amen. Psalm 42 en 43. Voor de dirigent. Een kunstig lied van de Korachieten. Zat een rij longeret naar wetter lopen, zal longeret mijn ziel naar jou, o God. Mijn ziel had toorst naar God, naar de levende God. Hoe neer mij ik komen om Gods aantlid te zien. Mijn tranen binnen mijn breed worden bij nacht en bij dag, omdat ze heel tijd werd Jimmy zeggen, waar bloedt nou die God van die? Ieder keer zit het moed me vol als ik daaraan denk. Hoe ik mij een hele keppel opgang, ja, voor haar uitroen naar het huis van God, onder loerde jubel en lof. Een goensje de feestelijke menigte. Waarom zo verboeken mijn zielen? Wat maken die dags oor stuur?
wacht je op God. Want ere zal ik hem weerloofje, mijn eigen verlosser en mijn God. Mijn ziele is in mij verboeken, daarom denk ik aan jou waarom. Uit het Jordaanlaan en de Hermon, bij de berg Misarwei. Wieling roept wieling op in het roosje van jouw wettervallen. Al jouw wegen en jouw baren binnen oer mij heen gaan. Oer duis beschikt God zijn gunst. En nachts kan ik nog voor hem zongen. En bidden tot de God die mij het leven jouwt. Tjen God, mijn rots, is ik, waarom vergeet jou mij? Waarom moet ik in een rouw omrennen onder de druk van de vijand? Het geeft mij toch eeren en zinnen, dat mijn tegenstanders mij hunen en hield dit wat je mij zeggen, waar bloed nou die God van die? Waarom zou verboeken mijn zielen? Wat makkes die dogs oer stuur? Wacht je op God, want eenere zal ik hem weerloofje, mijn eigen verlosser en mijn God. Doch meer rucht, o God, geen voor mij in de pleit, tjen het volk dat geen trouw bij is. Red mij van de meisken, die geer hengje van onrecht en bedrog. Want jou binnen de God dat ik taflecht bij vind. Waarom versteert jou mij dan? Waarom moet ik in een rouw omrennen onder de druk van de vijand? Stuur doch jouw licht en jouw trouw dat die mij leerde mij, dat die mij brengen naar jouw heilige berg en naar jouw wijde wente. Dat ik bij Gods altaar komme mij, bij God die mij blijd maakt, en dan jubel je en dank je bij de leren. O God, mijn God. Waarom zou verboeken mijn zielen? Wat makkes die dogs oer stuur? Wacht je op God, want eenere zal ik hem dogs weerloofje, mijn eigen verlosser en mijn God. Psalm 44, van de dirigent, een kunstig lied van de Koragieten. God, wie hebben het mijn eigen eren jet? Uws voorvaders hebben het us verteld. Het werk dat jou dienen in haar dagen, de dagen van alleer, maar jou eigen haan. Volken namen jou het bezit aan, maar haar ha jou planten. Naasjes hebben jou inkwatten, maar haar uitbreiden. Want net door het zwet wonen ze het laan, en haar eigen kracht joeg de uitredding net. Nee, jou rechterhaan en jou kracht en het licht van jou antlit. Jou omeshaden het mij haar. Jou God binnen mijn koning. Beschik Jacob uitredding. Maar jou ramen wie op uw vijanden in. In jou namen vertrap je wie uw tegenstanders. Nee, net op mijn bogen vertrouw ik. Mijn zwet brengt mij de uitredding net. Jo hebben uws omes van de vijanden redden, en jo brachten uws haters van het stuk. Wie verheerlijk je God al den dag, en loof je eeuwig jo namen. Maar dochs ha jo uws verwerpen en te schande maken. Jo tegen net op met uws legers. Wie moesten te bek voor de vijand, en uws haters konen maar ravje. Jo leveren uws uit als slachtvee, verstruiden uws onder de volken. Verkochten jouw volk zuiver verneerd en maken geen winst met de prijs. Jo zette uws voor schande bij de boervolken, een smaad en hun voor de omwenners. Een spotslag maken jo uws bij de volken, de naasjes skothollen om uws. Al den dag stiert de schande mij voor regen, en de schaamte leidt mij op het gezicht, bij de taal van de spotters en hunners onder het eeg van vijand en wreker. Dat is alle jaar oer us komen, en dochs hienen wie jou net vergeten, en dochs wienen wie jou verboen net ontrouw. Us het wie van jou net afwijkt, us voetstap net afboegt van jou paard. Net daarom hebben jou us brutsen, in deze orde van de jakhalzen, net daarom us dutsen met zusternis. Als wie nou de namen van us God vergeten hienen, en uw handen uitstutsen naar vreemde goden, zou God dat dan net merken hebben? Hij ken ommers de Egypten van het hart. Nee, krekt om jou, willen wie allemaal weer deerslaan, behandelen als wie slachtvee. Word wekker, waarom sliepen jou heer? Ontwijt je en verstuurt us net voor goed.
Waarom doch skere jou us de rechte en verjette jou us ellende en benering? Us bestaan is delboogd in het stof, en us leer klibbert vast aan de groen. O rein, Heere, help us, verlos us in jou goedgunstigheid. Psalm 45, voor de dirigent, op Lelius, voor de koragieten, een kunstig lied, een liefdeszang. Het hart tilt me van een skwanderbodskip, ik zal de koning mijn gedicht verdragen. Mijn tonge is de stift van een redzaam skruwer. Treffelijk, treffelijk binnen jou onder de mensen ben. Leeflijkens is jou op een lippen getten, want God had jou zegenen, voor eeuwig. Gud je jou zwit aan de heupen, o held, jou heegheid en jou pracht. Haf heil en riet moedig uit, voor de zaak van weerheid, dimmerens en recht. Jou rechterhaan mij van duchtige dieren witte. Als jou pielken scherpe binnen, lisse volken aan jou voeten. Ze mij het hart van de koning zien vijanden treffen. Jouw troon, o Godlijke, is voor eeuwig en altijd. Jouw riekstaaf is een rechtstaaf. Jouw hade van gerechtigheid en haat je het kweer. Daarom, Godlijke, had God jou dan exalve, mij vreugde al je boppen jou gelijkenis. Al jouw klein binnen kleren mirre, aloe en cassia. Muziek uit ivoren paleizen maakt het jou beleid. Koningsdochters binnen in jouw harem. De koningin stiert aan jouw rechterhand in overgoud. Harkje, Vanke, sjoch en haat in eigen iepen. Verriet dien volk en dien heitehoes. Let de koning dien leeflijkens begeren, want hij is dien heer, vol voor hem del. En dochter van Tyrus, mij geschenken zullen de riksten uit het volk dien gunst ziekje. Een en al pracht is die koningsdochter, mij goud benijd is haar habiet. In kleurige kleen moet ze bij de koning komen, jong vammen als zelfskip achter haar. Zo worden ze naar jou tabracht. Ze worden bracht met blijdschap en jubel en komen in het paleis van de koning. Op het stee van jouw voorvaars staan en skilk jouw zwannen. Daar vasten zullen jou ze aanstellen het hele land oer. Ik zal jouw namen vernijen van ader op ader. Daardoor zullen de volken jou eeuwig en altijd prijzen. Psalm 46, voor de dirigent, voor de koragieten, met hege stemmen, een lied. God is us een skoele en verwar, een help in neid die hem vinden let. Daarom binnen wie net bang, al komt de ire van het plak, al zinken de bergen wij in het hart van de zeeën. Lid haar wetters broerje en skomje, lid de bergen skotje van verheerdens. De Heere Almachtig is mij us, de God van Jacob is us een sterke steens. Er is een heel oore rivier, waar een stremende God staat verblijd je. Het hilligste wenstee van de heegste. God is in haar vermidden, ja wifk het net. God helpt haar als de moontijd komt. Volken tjerge haar, koninkrijken wankel je. Hij liet zijn stem gaan, de ierde raant wij. De Heere Almachtig is mij us, de God van Jacob is us een sterke steens. Kom en aanschouw je de dieren van de Heere, die het ontzetting brengt op de aarde, die het oorlogen opkeert aan de einden van de aarde ta, de bogen te brekt en de speer versplintert, de strijdwijnen in het vuur verbaand. Houd dan op en weet dat ik God ben, verheven boppen de volken, verheven boppen de aarde. De Heere Almachtig is mij us, de God van Jacob is us een sterke steens. Psalm 47, voor de dirigent, voor de koragieten, een psalm. Volken alle gerre klap in de handen, zong God tam mij luid gejubel, want de Heere, de Heegste, is ontzaglijk, een groot koning is hij oer de hele aarde. Volken maakt er voor us lietsman, naasjes leidt er us onder de voeten. Hij had dit erfskip voor us uitkezen, de glorie van Jacob, dat hij het mij had. God is opveen onder gejubel, de Heere onder luid besunjen,
Sjong voor us God, ja sjong. Sjong voor us koning, ja sjong. Want koning oor de hele aarde is God. Sjong voor hem een kunstig lied. God is koning worden oor de volken. God had hem zet op zijn heilige troon. De eelje van de volken binnen geer komen als het volk van Abrahams God. Want de machtigen op aarde binnen Godzienes. Heeg verheven is hij. Psalm 48. Een lied, een psalm van de Koragieten. Grut is de Heere en tiege te prijzen in de stad van us God. Zijn heilige berg, die sierlijke hechte, is een vreugde voor de hele aarde. De Sionsberg, de hege noordkant, is de stad van een grut koning. God had hem in haar sterke bouwwerken kennen litten als een sterke steens. Want joch, koningen kappelen geer en kwamen oer de grenzen, maar ze zagen net op of ze bestoren het. Verbjusteren spielen ze de wiek. Beving bevong haar en der, bangens als van een benjende vrouw. Krektes hij de eerste wien, tarsjes vaders te pletteren. Zat wie al jet heen, zeggen wie het nou zelfs, in de stad van de Heere Almachtig, de stad van us God, die hij voor eeuwig vastzet had. Wie betinken jou genade binnen in jouw tempel? Lieke goed als jouw naam, o God, richt jouw lof aan de eind van de aarde ta. De Sionsberg is blied, de steden van Juda jubelje om jouw oordelen. Ren om Sion henne, tel zijn toren, neem zijn bolwerken goed op, muister je zijn hechte bouwwerken en verhel je dan de jonge Rijn. Hier is no God, voor eeuwig en altijd us God, hij zal is leiden aan de deeta. Psalm 49, voor de dirigent, voor de Koragieten, een psalm. Hier matte nij hartje alle volken, het in de eren opnemen alle vraatbewenners. Legerijn zo goed als hegerijn, rieken en ermen meien war. Mijn moele zal wezen worden sissen, het berier van mijn hart is kleren vernemstigens. Ik zet zelfs het eer iepen voor een spreuk. Ik leed mijn reedsel in bij de leren. Waarom zou ik bang worden in dagen van onheil, al besloep mij de verkeerdens van mijn vijanden, die op haar vermogen vertrouwen en heeg opjouwen van haar rijkdom? Een man keepet hem zelfs doch net vrij. Hij kan God de losprijs net betalen. Te heeg is de prijs van zijn leven. Hij moet er aanstaan voor altijd. Het bestiert net dat er altijd maar libbet en niet van het graaf krijgt te zien. Hij zocht het om eens. Wie is een matte sterre? De dwaas komt mij de domme om. Zijn vermogen lit er aan oren oer. Haar graven binnen eeuwig haar wenten. Haar wendsteden van ader op ader. Al ha ze ek lonnen naar haar namen neemt. De mensen van onschen bloedt net in wezen, maar hij is een slachtvee gelijk. Dat is het lot van dit op haar zelfs vertrouwen. Dat is de eind van dit grutsk op haar wudden binnen. Ze stenen als een keppels kiep voor het derde rijk. De dee is haar hoeder. Rucht uit rennen ze op haar graaf aan. Haar uiterlijk tart alwij en het derde rijk wordt wis haar wend. Mijn leven likwijls keepet God vrij, en hij raadt mij uit de macht van het dee. Have geen nood als hem een rijk wordt, en de glorie van zijn hoes tiege aanwindt, want hij neemt niet mij bij zijn sterren, en zijn glorie giet net mij in het graaf. Al wensket er hem zelfs ek geluk in het leven, en al wordt er ek prijzen omdat het hem goed gaat, hij komt dochs bij zijn vaarvaars terugte. Bij hart dit het lucht neer sjogge. Een meisje van onschen, maar zonder verstaan, die is het slachtvee gelijk.